Het is tongetje, 6 november. Dit is Biens. Mij joen on tafel Ivo Poelsma. Maar een hele bijzondere herinnering aan de val van de Berlijnse Morren. Ralf Dekker, oer hoe zien drafbaan, die van Wolvergeer een breder publiek loeken wil. En theatermaker Kees Botman, oer zijn fascinatie van schilder Jopie Huisman. Ja, zo kennen we hem al hier, hè, Kees? Jopie Huisman als een gewone man, maar een checkje in de hand. Is dat die herinnering eigenlijk ook aan Jopie Huisman? Ja, dat is Jopie Huisman. Een icoon van zijn tijd. Een icoon, echt? Ja, ik vind het een icoon. Oké, nou, Azen zullen we ook praten over het feit van of hij echt zo gewoon wie, of wat dat misschien een rol wie. Maar eerst iets heel oors. Want we gaan even waarom naar 24 jaar lien. Want dit beeld zal een heel soort mensen nog wel scherp op het netvlies staan. Honderden mensen die het met hammers en ik mijn oorark de Berlijnse Morren te lief gaan. Op 9 november 1989 was de barrière tussen het democratische Westen en het communistische Eersten letterlijk opbrutsen. En hier aan tafel Ivo Poelsma, meestal zoendij kennen van het theaterstuk Oer Johnny Cash. Onder oren. Dat zou ze maar kennen, hè? Maar Ivo, daar zit je vooral om, vanwege de Berlijnse Morren. Waar wie is het eigenlijk? Want dat is echt een eikpunt in de geschiedenis, hè? De val van de Berlijnse Morren. Ik ben van 64 Arjen en ik denk mensen van mijn generatie, ik wie dus 23, 24 in die tijd. En ik heb dat fascineerd mooi maken, want ik ben opgegroeid met het idee van het communisme, het ijzeren gordijn, dat foute systeem daar in Oost-Europa en de mensen die daar in onderdrukking leefden. En in één keer wie op televisie wie de beelden van mensen in trappies die van Oost naar West Berlijn gingen, families die herenigd waren, volwoekse mannen en vrouwen die goelden. Op het moment dat dat gebeurde, zie ik thuis voor televisie 24 uur per dag van mijn gevoel in die tijd. Om dat te volgen. Ja, wie echt een eikpunt, hè, in de geschiedenis. Dat hebben we met meerdere momenten. Hè. Ik bedoel, de deer van Pim Fortuyn Big Leagues of de Twin Towers. Ja. Of de WK-finale in 1986, om er iets te nemen. Maar van Kees, heeft je wel eens West in Eerst-Berlijn? Ja, ik ben er wel heel vaak West, ja. In Rusland wel, in Tsjechoslowakije in die tijd. Voor de val nog? Voor de val, ja. Heel nieuwsgierig tijd. En ik dacht letterlijk, ik heb nog een stukje ijzer met beton van die morgen. Want ik ben er letterlijk wel West. En ik heb er wel een stukje Oudbrutsen nog. Dus ik heb wel mij helpen. Okay. Maar net het moment. Dat is spietig, want daar ik bijwezen wel. Ja, want Ivo, je hebt een hele bijzondere, en daarom zit je direct, een hele bijzondere herinnering aan de val van de Morren. Ja, misschien wel. Want ik ben vlak daarna ben we daarheen gegaan, maar ik moet met 3 oren vrienden en naar West-Berlijn. Een van die vrienden die hier daar een kennis zit, een Famke van uw leeftijd. En daar overnachten we. En toen ben we eerst naar Oost-Berlijn gegaan en daarna naar Halle. Daar kwamen zij wij. En toen was verliefd. Ik was verliefd daarin, ja zeker. ik heb nog wat liefdesbrieven, maar dat is een ooronderwerp. Ja, dat komt letter. Ik was verliefd op haar, ja inderdaad. Hoe heette zij? Susie Beer. Susie Beer. En wie net samen wat, want zij wie kreeg daarvoor wie zij vluchten van eerst naar het westen. Zo'n 2 jaar eerder. En in die tijd wie dus die morgen is bouwd even op een hal in 61 en toen konden mensen net en die morgen is bouwd omdat mensen van oost naar west gingen en dat wouden ze het zin houden en toen ze die morgen bouwd en toen wouden mensen dat nog steeds, maar toen waren ze delsketten altijd slagen en zij gingen maar haar ouders, ze wie toen een hier of 16 maar haar ouders van oost naar van Halle naar West-Berlijn. Ja, en Halle leidt iets bij in de buurt van Leipzig. Leipzig, het zuiden van de toenmalige DDR. Maar kijk, dus 2 jaar voor de val van de Morren is zij vlechten. Zijn naam Auski voor haar lippen van familie, van vriendin. Maar het idee van wij vluchten, misschien slagen dat net, misschien hebben we wat deer. Dat gebeurde dan gelukkig net, maar ze wist van dan kom je net weer om in de DDR. Want als je er in je keer vluchten bent, dan krijg je net weer een visum om weer rond te gaan. Ja. Dus ze hier voor haar leven Auski naam van een hele goede vriend en vriendin en van familie. Maar dan, en 2 jaar later, koers er weer heen. En daar wie ik bij. En ben met haar en met die vriend van mij ben we toen naar Halle West. En dat wie ietsje later, dat wie op Artie's Day. En dat wie heel bijzonder, want zij kwamen weer om op plek
bij de meeste wedstrijden 2 jaar voor haar leven lang afscheid van. Hoe wie die sfeer toe? Wat heel Halle, ja, heel eerst dit stond weer bevrijd, maar hoe wie die sfeer daar? Het wie jongens, oud en nijders weer natuurlijk door Sabisa feest, maar ik weet als toch wel eens verliefde mensen, hè, die hebben iets in hun eigen en die rennen alsof er een zwitterkracht is, hè, En wij moesten, ik weet nog, wij moesten maar de tram van de ene locatie naar de oren. En die ziet vol met mensen. En het wie krek als al die mensen. Sandtram? Sandtram hier in Halle? Ja, nou precies, Sandtram. En die ziet bomvol met mensen. Die zien mama en accordeon, weet ik nog, die spelen muziek. En Elsnien, wie krek alsof Elsnien verliefd is. Dat wie natuurlijk, die vrijheid die er in één keer weer. Dat maakt dat Elsnien, ja, gelukkig wie op een manier. Dat hier ik nog nooit mee maken. En ik ook daarna ik nooit weer mooi maken. Bloot hij altijd bij? Dit is de ervaring. Die bloot hij altijd bij. Het is niet weer vergeten. Nee, dat weet ik zeker. Ja. Er zijn wel meer dingen die ik neer weer vergeten zal. Maar dit was wel heel bijzonder, ja. Ja. En, want daar wie natuurlijk een hele grauwe ster, denk ik. Wij kwamen daarom met de trein. We gingen eerst van West naar Oost-Berlijn. Toen met de trein van Oost-Berlijn naar Halle. En toen stapten we uit. En dat weer dus altijd daar. En ik dacht van, hé, ze ben hier al flink wat fuel voor ik dwalen. Dat weer middies. Maar even later kwamen we erachter dat die geur... Wat dus net een geur van vuurwerk weer, maar van de industrie derde. Dat hong daar gewoon altijd, die lucht. Bruinkool, altijd. Ja, weet ik. Ja. Dat herinnert je die ook nog? Ja, van Polen. Wij reden gewoon met de auto's, maar de route wisten continu om. Want dat weer gewoon in grote damp van bruinkool. Dat weer gewoon dicht. Maar die stad, ik koos architectonisch weer een hele mooie stad. Aan de ene kant hier is de DDR-bouw. Maar dat centrum, dat historisch centrum, is heel mooi. Maar dit is het plein van Halle? Dat plekje waar ik precies daar stappen wij op het tram. En dat de gebouw met die 2 twerkers op de achtergrond, dat wie een heel triest... ik zeg dat het heel mooi wie, maar dat wie helemaal smarrig. Ja. En dit weer de orenkant van die stad, hè, de massale DDR-bouw of Oostblokbouw. Want het wie waarschijnlijk in Polen of in Roemenië net oors. Nou, dan willen we toch wat weten, want ik weet, Ralf, die vraag was toch ik graag weten natuurlijk van... Hoe is het met die relatie Oorroen? Met Susie? Ja... Ja, toch? Dat was liefde en wie wel oprecht. Maar uiteindelijk is zij naar jouw tagon werd ik wennen. Maar ja, Arjen, ik wie 23, ik zie het nog in mijn wilde jaren. Dus uiteindelijk werkte dat toch net. Dus toen is zij uiteindelijk toch weer omgegaan naar Duitsland. Ik heb haar nooit meer jongen. Nooit meer jongens. Maar nog wel een pasfoto in de portemonnee, of net? Dat zullen we niet volgens deze jongens. Ja, hij is nog een vraag, Kees? Nou, ik ben wel benieuwd of het hetzelfde gevoel heeft. Zie is nooit opsluiten natuurlijk. Dus dat gevoel kende ik net. Dan wist ik net wat dat is. En zij wel. Hier staat hetzelfde gevoel van die verliefdheid of zo. Of wie dat bij hun aan oors als bij diezelf. Verliefdheid is natuurlijk universeel. Dus dat maakt het niet uit wat van achtergrond is als het verliefd op in je best. Nee, maar ik bedoel de bevrijding. Hè? Dat is die, zij weer vrij, maar dat wist al vrij. Toch? Ik wil vrij. Ja. Maar wat is de vraag dan precies? Nou, hier is diezelfde euforie dan. Ja, absoluut. Dat is dat gevoel in die tram, dat al die mensen, dat gevoel van mij weer, en op dat moment wie ik zelf natuurlijk echt verliefd waarschijnlijk, maar ik had het gevoel alsof Elsnien zweefde. Dat kwam. Maar dat vielde ik wel om. We gingen naar een feest daar en dat wie ik in een massa van verliefde mensen neem ik het dan maar feestvierende mensen. Ze werden bevrijd inderdaad, maar dat voelde ik wel om. Ja. Jongens, een mooi moment. Heel wat oors. Jopie Huisman, een gewone vodderman die een verneemd keunskilder wordt. En in januari komt er een theaterstuk van Jopie Huisman. Ja. Daarom zit je, bent theatermakker. Is toch zelf eigenlijk een schilderij van Jopie Huisman onder morgen te hingen? Nee, dat heb ik net. Nee? Een zeefdruk misschien? Nee, ik net. Nee. Waar komt dan toch die fascinatie van hem van? Nou, Jopie is gewoon een fenomeen. Het is een heel grut, heel bijzonder man west. En dat viert er wel eens, want hij zei altijd van ik ben normaal, ik doe normaal en hij werkt normaal. Tenminste, dat is dan de vraag, wie hij normaal of wie er nou eigenlijk net normaal. En dat is een gevoel dat wij vieren heel goed weten. Wij willen heel vaak, wij zeggen vaak, maar wij zijn normaal. Maar van de andere kant willen we eigenlijk, ik wil graag dat elke niet zei van maar dat ben die Friesen, die ben eigenlijk toch wel heel bijzonder. Nou, en dat is eigenlijk heel nieuwsgierig van, en hoe normaal wie Jopie dan uiteindelijk. Ja, we hebben er een fragment van, want wat voor man wie Jopie Huisman nou eigenlijk? Dit we even zien, een fragment uit een hele oude documentaire uitgestuurd bij Omroep Friesland. Ja. Ik zat daar op een avond naar te kijken naar deze broek. En toen dacht ik, jij bent precies als ik.
gehavend, beschadigd en weggegooid. Ik dacht, zo, dat is met mij ook gebeurd, voor mijn gevoel althans. Deze schoenen en deze klompen, die hebben allemaal meegeleefd met de mensen die erin liepen, hè, die ze aan de voeten hadden. Deze mensen, en dat is wat mij zo in de war brengt, waarom ik hier dan ook geregeld in mijn eentje zit. Het is eigenlijk niet een tweegesprek, het spreekt tegen mij. En ik zit te luisteren. Ja, een fragment van een documentaire van Omroep Friesland oer Jopie Huisman. Ja, en de vraag dat ik de reden 3 in dit theaterstuk, wie hij nou gewoon, of wie hij echt gewoon, of die hij nou krijgt alsof. Ja, dat willen we graag weten. Dus we hebben Thijs Veenstra vregen van Wostel in de hoed groepen van Jopie. Thijs Veenstra is de haatrolspeler, hij speelt Jopie Huisman. Het is een monoloog eigenlijk van hem en hij speelt eigenlijk zichzelf Thijs, maar hij kroept ik in de hoed van. Want Thijs die wende daar om de hoek. Hè? Hij is een generatie jonger en hij is een heel groot fan van Jopie. En Safir zelfs dat Thijs die hier op zijn studentenkamer op de toneelacademie in Kampen hier een zelfportret van Jopie, Bob is in bed hingen. Dus nou ja, dat weer gewoon zijn voorbeeld. En daarom is het tieren nieuwsgierig om te zeggen van ja, wat gebeurt er nou maar die als erin kroepst en als beziekers in Jopie te komen. En als beziekers, nou ja, Thijs komt de irritaties in van ja, wat weer, maar ik wil wat jering. En dus hij komt al die emoties komt er heel erg in. Ja. En ik vind het wel mooi om te zeggen van, nou, die onderbroek bijvoorbeeld. Jopie had op een gegeven moment een vrouw en zondag, toen had hij vrouwen verlitten. Had er een onderbroek schilderen, een compleet kapotte en herstelde onderbroek. En daar had erbij zet een zelfportret en ik vielde me als die onderbroek. Nou, maak je dat nou eens mij, kroep in die hoed van Jopie en ja, hoe viel dat dan? Maar Kees, acteert hij dan? Acteert Jopie Huisman dan of net? Is het een rol? Nou ja, dat is de vraag. De vraag is, acteerde Jopie, speelde hij zichzelf of net? Ja, precies. Maar wat denk je zelf? Nou, ik denk dat hij die emoties, mijn maatje kent. Op het moment dat is echt in die schilderijen kroept. Dat is een Jopie, maar ik is die schilderijen. Het publiek zit tussen die schilderijen. Hè. Dus het is echt in het museum van Jopie Huisman in Warkum. Tussen de schilderijen en mijn beelden, heel grut, mijn video van Jopie erbij. Dus we beginnen het gewoon vermengen. Dus Thijs en Jopie. Thijs liek het zelfs al een beetje op Jopie. Dat wordt gewoon op een gegeven moment in. En dat willen we dan vieren van hoe viel het dan om Jopie te wezen en hoe toch die man uiteindelijk. Ja. Maar wat denk je dan? Wie is het een rol wat hij speelt? Als ik gewoon op de man of vreetje, is het een rol? Maakt hij op deze wijze een icoon van hemzelf? Ja, ik denk wel dat Jopie van zichzelf een mythe makken had door elke keer te zeggen van ik ben gewoon maar Jopie en ik ben maar gewoon. Want hij wie net gewoon. Hij is gewoon. Jopie werkt de American Dream. Hij begint als vorderman en nou zit er een enorm museum met zijn schilderijen. Waar had dat? Ja. Net hier. En dat rent ik nog als een trein op het museum. Dus dat is hartstikke mooi. Wat vind je hem eigenlijk van zijn schilderijen? De schilderijen van Jopie Huisman? Nou, ik heb ze 2 of 3 gezien en het is een bepaalde stijl. Je moet er wel van houden, maar ik kan het waarderen. Ja. En dan, Ivo? Ik vind een technisch zeer bekwame schilder, denk ik. Maar hij was natuurlijk heel bijzonder, want hij schilderde en hij speelde geen rol. Hij was gewoon schilder. En hij was een verhalenverteller en dat speelde geen rol. Hij vertelde gewoon verhalen. En het was een soort volksfilosoof, zeg maar. Hij dacht nou over het leven van gewone mensen. En daar speelde ik net een rol. Dat weet hij gewoon toch. Dus, en nou ja, we hebben nog in het decor dat beeld dat hij een checkje aan het pelen weer. Maar dat weer natuurlijk ik een onderdeel van die man. En het weer ik een echte Fries. Ik maak dan, er ben meer van dat soort mannen in Friesland. Foppe de Haan is eerst een gewone man, maar is ook een hele bijzondere man. Daar hebben we er meer van in deze provincie. Ja, is dat zo, Kees? Heel volksband. Ja, dat denk ik. Ja, het is, wij net zeggen, ik ben een heel bijzonder in. Want we willen dus eigenlijk altijd een beetje naar onder heljen. En laat horen maar zeggen dat het bijzonder is. Maar zelf vooral dat zeggen. Want dan krijg je de klap voor de kop. Het zijn de prestaties die dan spreken. Ja. Zijn schilderijen bepalen of je hem bijzonder vindt of net. Ja, nou, en dat was zelf wel. Hij had net op een nacht een museum. Dus maar ik heb het idee dat zo misschien zelf die schilderijen het niet zo heel bijzonder vindt. Maar meer gewoon de persoon. Ja, de persoon is echt een mythe. En die schilderijen, dat vind ik wel heel nieuwsgierig in. Die staan eigenlijk voor een tiert die voorbij is. Dus dat is het mooie om die schilderijen. Zij verbeeldt je eigenlijk de jaarmoeder. En die hebben wij achter u zitten. Wij zijn nou riek. We zitten al naar een scherm te zien en we hebben alles om ons heen en telefoontjes en een heleboel. En wij vinden het eigenlijk prachtig om een tier te zien die Jopie dus heel mooi schilderen had, die voorbij is.
Je zag ook de abstracte schilders van. Ja. Die hebben dan abstract. Wat stelt het voor? En er maakt een verhaal bij. Maar dat geldt natuurlijk ook voor de schilderij van Jopie. Er zit altijd een verhaal achter. Ja. En die zal ik zien komen in die voorstelling. Ja. Jongens, wat echt voorbij is, dat zijn liefdesbrieven. Toch? Want ik heb er nog een paar van Suzie. Dan heeft er nog een paar van Suzie. Nou, brieven schreeuwen dat toch wel eigenlijk net zo volle meer. Litstenen liefdesbrieven. Je hebt iets wie dat eigenlijk volle gewoner. Omdat je in militaire dienst ziet of intern in een zusterhoes. De AVOEK maakt een boek, en het is dit boek, van de mooiste liefdesbrieven. En van Joen, die van het bakkers-echtpaar Baarsma uit Bornburgem. Waarom naar de tijd van pen en papier? Dat je om een korte zin kilometers fietsen matte en ik nog risico in om klappen te krijgen omdat je van een oord dwarp komt. Waarom naar de tijd dat de faam aan de ene kant van de stritten kuilje en jong vandje in de oren? Waarom naar de tijd dat je nog liefdesbrieven schreeuwen? Pepermuntwasker, met gutsen erin. En brieven. Hij had haar brieven goed bewaren. Zij weet even net wat die van hem binnen. Om van het gezeur hoe de kleur briefpapier uit te wijzen, schreeuwt ze hem dus een liefdesbrief op wc-papier. Ik geef je foto wel. Dit is wel een hele levensbrief, ja. Je foto wel een paar kusjes. Nou. Misschien dat je ze voelt. Ja, wie weet. Hartje erbij? Ja. Een hartje erbij, ja. Volgens mij kunnen we net zoveel leven dingen, maar... Toch wel, hè? Toch wel, ja. Komt nou voor mij. Ja, ik heb nog. Ik stop met schrijven, want Jitske zegt dat het bedtijd is. Het is onderhand ook alweer 10 uur geweest. Dat ze heeft gelijk. Ik zou zeggen het allerbeste en dat wederhoren. Heel veel liefs en een dikke draai om mijn oren van mij. Liefst met dikke stippen en draai om mijn oren. Nou, geleerd. Johannes en Trudy, ze moedje elkaar op een bruiloft en wat doe je in die tijd? Kuier je, terug het dwarp. Heen langs de ene kant op het dwarp en waarom langs de andere kant op Sneut, jong. De famkes en de jongens en dan, nou ja, maak eens contact met elkaar. Ze is bij hun eerst op Sneut, de jong, dus is het op Sneut. Ja. Ze trouwen in 1974 en ze beginnen een bakkerij. Ze komen elkaar nu 44 jaar. Trudy is slim ziek en zo komen ze nou in een hele orenfase. We zijn over 60 ben ik in de bakkerij bij. Ja. En dan gaan we wel een paar dagen minder werken. Ja, ja, kleer. Dat gaat gewoon los. Dat gaat heel los als dat wij ons voorstelt hier. Goed, dat is ik verder net zeggen. Dat feit laat ik gewoon. Ja, daar verhoor ik niks van. En die tijd dat er is, daar genieten we wel van. Jazeker. Nou, ik zou zeggen, het allerbeste en een dikke tuut, die krijg je zondag en een omhelzing. Nou, doe houwig. Nou, Kijk nog een tuut. Alsjeblieft. Ja, en alle brieven zijn te lezen in dit boek. Dus Oude Leefde dat Joen in Drachten presenteren wordt. En Klaas Zwaan uit Starum, die krijgt van u dit boek. Hij wie een van uw likers op Facebook. En het boek is onderdeel van het project Dat Wie Doe Sa. En als je daar meer over wilt willen, dan kun je even zien op datwiedoesa.nl. Fivelien looit de drafbaan van Wolvergeer nog op zijn god. En nu wordt het onder de naam Victoria Park Wolvergeer een nieuwe publieksloeken worden. Met wienerarrangementen, buffet naar rondleidings, maar een dag naar de hutdraverijen echt een uitstapje worden. Ralf Dekker, Fjouwerelien, bist jou ongesteld als baanmanager, de nieuwe baanmanager. Wat trof het toen aan? Goed, ik trok 2 hele bevlogen mannen aan. John Bootsman en Casper Velding. 2 paardensportliefhebbers. Zij wilden de sport niet verloren laten gaan in Friesland. Zij kochten de drafbaan Wolverga. Dat wie toen nog een soortje? Ja. Zij doopten het om in Victoria Park. En binnen no time, 6 weken, is Victoria Park uit de grond gestampt. Zowel van binnen als van buiten. De drafbaan is helemaal gerenoveerd. En we hebben er een fantastisch park van kunnen maken. Ja, maar had ik nou bijvoorbeeld, want je wil graag een brede publiek loeken naar de drafbaan. Ja. Had ik nou maar mijn gezin naar de drafbaan Wolvergeer gaan. Wat is er voor mij dan al hier te beleven? Nou goed, wij bieden voor
mensen zoals jou, dus voor de wat ouderen, voor de gezinnen, voor de verschillende personeelsverenigingen, bieden we arrangementen aan. Daar krijg je een complete dag avond uit krijg je dan. Je krijgt een uitleg over de races. Je gaat een rondleiding maken op de stallen. Dus je wordt letterlijk in de box bij een paard gezet. We gaan uitleggen hoe het wedden in zijn werk gaat. Boven de 18 natuurlijk. En daarnaast kan je lekker een hapje eten en drinken bij ons. En zo heb je een hele gevarieerde avond uit met topsport. Want hing het er toch net een beetje een zweem van, van het illegale gokcircuit, een schiemerige vrood. Had de drefsport echt net een beetje een imagoprobleem? Misschien vroeger, maar dat is van de laatste jaren eigenlijk niet meer het geval. Wij zijn geen elitesport, om het zo te noemen. Dat was het vroeger misschien, de paardensport in zijn algeheel. Wij drafsport zijn voor iedereen. En dat is nu en dat zal het altijd blijven. Ja, een van de grootste wedstrijden trouwens is het morgen op het programma, hè? Ja, de Prijs der Giganten. De Prijs der Giganten. Het visitekaartje van Victoria Park, dus elk jaar in november de toprace met internationale bezetting. En een van die jongens die dan een echte Friese topper, die echt vaak op Wolvergeer is, dat is Robin Bakker. En wij zochten hem even op. Ja, ik ben al vrij jong maar de hinders. En ja, het is een soort met virus. Als je er eenmaal in zit, dan is het moeilijk om eruit te komen. We zitten veel in Frankrijk en Duitsland koersen we veel. En Zweden en Noorwegen, Denemarken. Maar hoofdzakelijk is het dan Frankrijk en Duitsland. En natuurlijk de basis hier op Victoria Park. Natuurlijk aan de top. In Nederland ben je natuurlijk al zit je bij de top 5, top 4 eigenlijk al een paar jaar. Maar je wil, voor mij is mijn doel is meer dat ik in het buitenland hoger op kom en meedoen in de grote koers en het winnen van de grote koers. Van het jaar wonnen we natuurlijk de UET, dat is een Europese vierjarige koers voor vierjarige paarden. En dat is een van de grote. Dat is ik denk wel de grootste koers die we op het moment gewonnen hebben. Ja, het mooiste is, ik denk dat mijn volgende droom is de Prix de Marique in Parijs. Dat zou mooi zijn als je die koers een keer wint. Voor mij was het vroeger altijd een droom om derbies te winnen. En die heb ik nou in Nederland, in Duitsland gewonnen en in Italië. Dus daar hebben we al... Die heeft al. Die hebben we al en dat is al... Parijs, dat wordt hem. Ja, daar koers je helemaal bij. Dat is mijn volgende droom. Ja, dat is weer Robin Bakker. Hij wil graag internationaal tropbrekken. Is dat eigenlijk een beetje de ambitie van drafbaan Wolvergeer om internationaal meer onzien te krijgen? Ja, absoluut. Wij willen bij de top 5 van Europa horen. En ik denk dat wij absoluut al in de top 10 staan. We hebben sinds de start in augustus 2010 hebben we op eigenlijk alle vlakken gigantische stappen gemaakt. En dat is eigenlijk met een heel klein team een enorme prestatie. En morgen wordt het eigenlijk beloond met die prijs die giganten. Die is in 4 jaar tijd van een prijzenpot van €15.000 naar €60.000 gegaan. Morgen kun je dus €60.000 winnen? Ja, €60.000 prijzengeld, waarvan 27.500 voor de winnaar. Dus ja, en dan komen echt de internationale toppers, lijkt het mij. Ja, dan komen echt uit Zweden, Frankrijk, Finland komen de toppers. En het mooie is van Robin, is echt een talent. Er is een jockey, een piqueur, die morgen niet kan rijden in de grote prijs der giganten met zijn Finse paard. Het Finse paard loopt wel, maar de piqueur kan niet overkomen. Heeft hij één iemand gevraagd en dat is een Robin Bakker om morgen de teugels ter handen te nemen. Dus hij toch nog even op de valreep toch nog even een primeur te pakken hier. Absoluut, Robin is morgen actief in de prijs der giganten. Hartstikke mooi. Nou, een heel soort succes. En nog in je vraag, even heel kwart nog, want we moeten eruit uit. Hoe gaat het met Dirk? Als mede-eigenaar ben ik toch nog, toch? Ja. Dirk Buitenzorg, komt hij ook nog in actie? Maar waar is het toch, hè?
Ja, aanstaande woensdag 12 november gaat Dirk weer lopen. Morgen slaat hij over. Hij is woensdag is hij van de partij. Oké, jongens, dank voor je komst naar de studio. Kees, ik een heel veel succes met de theatervaststelling met Jopie Huisman, Joop van Zelzek en Ivo Tiegetank voor die komst. Ons Safier, morgen, dan ben we er weer. Dan weer bij een Bien Sport editie en dan is onder de hutfietser Pieter Wening te gast. Waar weet dan? Hoe dan ook, nog een hele gezellige jong. Dag.